Het contrast ken haast net grutter bij Hotel de Abdij en restaurant De Waard onder Markt in Dokkum. Een weekelien nog de reuring en gezelligheid van de virtuele zwemolversterrentocht van Maarten van der Weijden. En nou de stilte van de lockdown. Bij ons is dat natuurlijk ook een enorme klap. Dus eigenlijk gelijk aan de ondernemers uit de stad voelen wij dat ook enorm. Maar ja, we proberen toch te kijken hoe we de klap zo goed mogelijk te kunnen opvangen door een afhaal of het diner naar de Kamer toch te faciliteren en daar omzet uit te creëren. Bij de receptie is personeel drok dwaande de gasten zo goed mogelijk bij te praten over de nieuwste ontwikkelingen. Maar vanzelfs is het drie gasten en is de lockdown ook voor de abdij geen goed nieuws. Toch is het glas van de abdij er heel vol als heel leeg. Er komen nog steeds gasten naar ons hotel, dus daar gaan we die volledig in de watten leggen. Ja, want wat is dat in de watten leggen? Want ja, er ken eigenlijk helemaal niks hier in Dokkum. Nou, allereerst hebben we een prachtig mooie stad. Het is heel mooi verlicht. We kunnen nog steeds een mooie stadswandeling aanbieden. Het Dark Sky Park Lauwersmeer is vlak in de buurt. Dus wij denken nog steeds wel dat er leuke uitjes te bedenken zijn hier in de omgeving. En we proberen nu met het restaurant in de vorm van een lunch en een diner toch ook een verrassing op de Kamer aan te bieden. De sfeer van de virtuele zwemolversterrentocht van Maarten is er net meer in het hotel in Dokkum. Maar het mooie gevoel van die dagen werkt het nog wel even terug. Vorige week hadden we zoveel belangstelling ook voor zijn goede doel hier. Maar daar halen we met elkaar zoveel energie uit. Dus volgens mij kunnen we daar de komende weken wel op opteren met z'n allen.